beslissing. En die wapens dan? Handel in wapens met de vijand. Wat zou jij denken van een uit de hand gelopen jachtpartij? Zie maar. Zal ik aan jou over, die andere twee zijn ook goed gegaan. En wat je ook doet, je wordt door mij gedekt. Door wie nog meer eigenlijk? De chef in band ook natuurlijk. Die weet ervan? En wanneer moet dat gebeuren? Zo snel mogelijk, hè? Je vindt toch wel goed dat ik het van tevoren even natrek? Natuurlijk. Zo hoort het. Het begint hier wel een behoorlijke rotzooi te worden. Behoorlijke rotzooi. Ga zitten. Ik heb iets speciaals voor je klaar laten maken. Nee, dank je. Ik heb besloten om vanavond nog terug te rijden. Ik moet nog een paar zaken regelen die niet langer kunnen wachten. Maar we zouden toch morgen op jacht gaan samen? Nou, dat doen we dan een andere keer. Je kunt vanavond toch niet meer terug? Zover is het niet. Je weet hoe gevaarlijk het is. Ach, dat valt wel mee. Ik heb op het moment meer angst voor onze eigen mensen dan voor die terroristen. Hoezo? Dat is lekker. Dat vertel ik je nog wel. Dwel de vloer. Sifat!